Lenny Bronsveld. We zijn hier in Ljouwert, midden in augustus op een menje. Wat voor leuks kunnen we hier nou even doen? Ik weet het net zo goed. Musea binnen dicht, dus we moeten maar even op ziek. Maar ik vind het wel mooie graffiti, mooie street art. Wel ik net bij mijn badje. Ik dacht dat ze een dierenvriend wist. Ja, maar misschien is zij die puzzel gewoon geen mees gaan vragen. Het is a bit quiet today here. You have an advice for us what to do? We're in Leeuwarden, the big city of Friesland. I don't know. Weet hem net? Tja, het is wel een beetje net als Groningen, alleen dan ietsje minder levend. Goedemorgen. Goedemorgen. Patat op maandagmorgen. Ja, wij zijn Belgen, hè man. Het is middag, hè. Het is middag, hè. Is het al middag? Ja, het is middag. Dan mag het. Dan mag het, hè. Belgische frieten. Het zijn goede frieten, hè man. Ik viel me een stuk beter dan. Pas op diezelf, hè? Pas op diezelf. Hey, proost, denk er nou even van. Domme. Komt goed. Man niet te mooi, net een soort van jou, dus een krantje en een kopje koffie maken.